Ik die vodden, papier, oud ieder. Vroeger die stond met de billen, slags een auto uit had nog met de voorkant billen via de achterkant maken neer wie aan beide kanten lekker stomp. En dan maken ze pakketjes. Zo. En na de tijd ben ik heen gegaan en heb een brander gekocht. De 50 jaar alleen ongeveer. Dus ik had de datum net bijhouden. Maar zo is het begonnen. Het is echt een familiebedrijf. Ja. En oor doet het misschien oors. Maar het ging mij nooit om mijn centen. Want ik had de beide had het jong. Maar een ander bedrijf, ja, die verkeert het onder band, die zit er een kop en tegen. Dat er hier het geval net, die heer hoor ik aan mezelf en ik is beter bij het leven mee aan dan bij de deur. Niels, Dirk, wie is bellen? Nee, dat hoeft niet. Ja, maar ik ben nog veel, maar ik denk, dan bel ik die dan maar even, weet je wel? Super jongen, oei. Dus hij had het vroeger, ja, dat is de jaren waarom had hij dat opzet. En die is daar gewoon wat met ijzer begaan en nou ja, op laatst en wat oude auto's en zo wat in. Nou, toen had ik later het ijzer genomen, het groot zeg maar. En mijn broer had autoslopperij. Ja. En wie het altijd al duidelijk, dit doe wij mijn familie? Ja, in principe wel. Of weer het gewoon zo groeit? Dat is zo groeit, maar die beide benen van mij die groeien er nog ook in. Hoe is het om te werken in een familiebedrijf? Ja, dat is verder super. We kunnen mooi met z'n allen hier het werk wat doen. Dus ja, gewoon, het gaat eigenlijk vanzelf. Zoest ik voor een orenbaas werk je kennen? Denk het dat. Nee, ik ben hier van haar jongens gewoon al in het bedrijf. Dus dat is, nee, ik denk het niet. Ik denk dat we wat hechter met elkaar werken, omdat we elkaar goed kennen, omdat je familie bent. En dat werkt gewoon prettig. Ja, absoluut. En dat maakt het hechter. En je bent hier echt een soort vrienden, klopt dat? Ja, we zijn hier 6 dagen in de week. En we beginnen met om 8 uur. En we horen om 4 uur met die op. En zaterdag ben we hier van 8 tot 12. Dus ja, we loeken een heel soort met elkaar erop. En we zijn een heel soort te vinden. Ja. Klaas, dat bist de jongste, neem ik aan. Ja, ik ben de jongste, ja. Hoe oud bist? Ik ben nu Santje. En hoe is het om de jongste te wezen in een familiebedrijf? Ja, het is, het valt bij mij een beetje. Ja, ik ben de jongste, ja. Weet ik nog veel wat ik erop zeggen, maar... Nou ja, ik kan me voorstellen dat je als jongste, dan ben je omringd door mensen die het misschien al je beter weten. Ja, dat wel, ja. Ja, er zijn allemaal mensen die weten het beter, ja. Is dat ik wel eens vervelend? Ja, soms is het wel vervelend, maar ja, meestal ja. De oude generatie die weet het soms ook wel beter. Dus dat is, ja. Leer je er ook wel van? Ik leer er zo van, ja, zeker weten. Want opa weet een soort. Opa weet een soort, ja. Ja, opa die weet echt een soort, ja. Hoe oud ben je ook? 75. En je steekt hier nog altijd? Ja, en ik wil eigenlijk net alles. En hoe is het om zo'n bedrijf te runnen? Nou, dat is bij ons net moeilijk. Nee, dat is in principe, die jongens doen hun werk.
Nou ja, en verder, het is hier altijd gezellig. Nee, het is net altijd leuk. Nee. Omdat je een kwander toch heel goed kennen. Tuurlijk ga je ook wel eens even winnen met een kwander. Het is altijd geen koekenij. Alles kan zijn worden. Ja, zo werkt het beurs. Ach, weg gaat het toe. Hoe al je dingen. Wie steekt een kwander hier de gek wat aan. Wie gaat lal met een kwander. Wie praat hoe het werk. Ja, nou ja, wie gaan Henny als de baas. En wat we doen moeten, wat er nog gebeuren moet. En als er echt wat is, dan komen ze wel bij mij. Maar ja, in principe nee, baas nou net. We zijn alle wel wat rustig. Alleen ja, soms ga je even momenten, dan wil het net en dan krijg je de persoon nou ja, die je dan één krijgt net om je heen halen wilde. Moment voor uzelf hebben we net, ja, op vakantie ben. Maar dat was net. Even niks onderhouden, net familie, niks. Nee, dan denk ik even een rondje om. We zijn nooit lang leuk op kwander. Nee. Dat is het eigenlijk, we kennen eigenlijk gewoon super met elkaar en de werking gaat mooi. Wie ben je erin opgegroeid en dit is ons leven. Ja.